ben bij Franse Landbouw in Dirksland. Het is het voorjaar van 2022 en we hebben weer een mooi droog voorjaar achter de rug met alle werkzaamheden perfect in kunnen plannen. Het is wel droog, dus we zijn op dit moment heerlijk aan het beregenen om de gewassen boven te krijgen. Blij dat we zoet en gezond water hebben om dat hier te kunnen doen. Onder andere in onze bedrijfsvoering is ook de bedoeling om ook wat meer persoonlijke toelichting te geven. En dat is de reden dat we met deze serie ook zijn gestart. Het gaat er eigenlijk om dat we proberen ook duidelijker te maken naar iedereen van wat we doen en waarom we dat doen. Veilig en gezond voedsel produceren, dat is ons streven. Wij zijn door de jaren heen met nieuwe programma's zijn we minder gaan spuiten, efficiënter gaan spuiten, betere spuittechnieken, luchtondersteuning voor betere benutting van de middelen. Op het juiste moment spuiten, soms midden in de nacht, soms 's ochtends vroeg, soms 's avonds. Dat zijn allemaal dingen waar we gewoon echt heel veel tijd en energie in stoppen. We kunnen onze spuitmachine ook met 3 mensen bemannen. Dus we kunnen op ieder gewenst moment van de dag, stapt er iemand op en kunnen we rijden. Dat hebben we wel gewoon nodig. Wij zijn geen biologisch bedrijf, we zijn een gangbaar bedrijf. Wij zijn er ook sterk van overtuigd dat het noodzakelijk is. Omdat we gewoon simpelweg niet in ons areaal kunnen, op het gebied bijvoorbeeld van onkruidbestrijding, kunnen repareren met arbeid. En daarnaast zien we ook gewoon voor een gezond gewas telen dat daar af en toe een klein beetje chemie de helpende hand is. Ik vergelijk het wel, als iemand ziek is, dan mag hij ook een paracetamolletje slikken. En hoe dat paracetamolletje gemaakt is, daar wordt dan niet naar gevraagd, maar het maakt je wel beter op dat moment. Ik denk ook dat het de taak van de overheid is om ons daarbij te helpen, om de juiste stappen te nemen. Soms een beetje dwangmatig, dat we wat dieper in de materie moeten duiken om het beter te krijgen. Nou, ik denk dat we dat ook wel moeten durven zeggen. En dat is ook de reden dat we deze opname maken. Toch even een kleine greep in onze machines om wat te laten zien. Het meeste doen we allemaal, proberen we in eigen beheer te doen. Dat is ideaal voor onze werkplanning. We weten waar we toe zijn. We kunnen op het juiste moment reageren. Geef ze een buitje op, snel wat zaaien of net andersom. Dat geeft ons heel veel sterkte in ons bedrijf. We waren een van de eerdere bedrijven die met GPS zijn gaan werken. Machines gaan met taakgestuurd strooien, taakgestuurd spuiten, taakgestuurd planten, taakgestuurd zaaien. Al die dingen proberen we op de juiste plekken op een perceel ietsje meer, ietsje minder te geven. Nou, dat brokje techniek is leren, beter worden met alles erop en eraan. Ja, daar krijgen onze mensen, circa 12 medewerkers, dag in dag uit veel plezier in. De trend in ons bedrijf is naar groter, breder, sneller. Waarbij we streven naar minder sporen, dus naar werkbreedtes van minimaal 6 meter. En in een korte tijd op het juiste moment snelheid maken en zorgen dat het werk op het juiste moment gebeurt. Ja, daar hebben we misschien soms wel eens een keer iets overgemechaniseerd. Nou, wij denken dat dat echt noodzakelijk is. En vooral in de trend, in de groei van het bedrijf, heeft dat ons altijd op een bepaalde fase gebracht. Men zegt ook wel eens van, hoe ziet het er nou over 10 jaar uit? Je kan toch niet van 6 naar 12 en van 12 naar 24? Nee, dat is terecht. Ik weet niet, misschien wordt het wel een robot die ons werk overneemt. Zelf geloven we daar nog niet in. Onbemand rijden. 80% van het werk is toch nog het oog van de meester die bekijkt op onze percelen. Wel goed gaat, niet goed gaat, snelheid wisselen. Omdat we in deze polders met veelal wat lichtere grond en wat zwaardere grond op één perceel, dat toch af en toe de bewerking net iets anders valt. Dus op dat moment moet je ageren op de juiste stappen te zetten. Dat vraagt wel een commitment van de club heen, noem ik maar. Personeel, jeugd, waar we toch ook wel naar op zoek zijn. De laatste jaren hebben we daar ook een trend in gezet om nog meer van jong tot oud in het bedrijf te hebben, waarbij de oudere generatie die jongeren opleidt. We zien dat het aantal bedrijven stopt. Dat betekent dat er aan heel veel keukentafels steeds minder positief gesproken wordt over het akkerbouwwerk, akkerbouwvak. Dus dat resulteert ook in minder potentiële kandidaten. Dus we moeten echt hard op zoek om ons vak mooi te houden, zodat iedereen het ook begrijpt.
Wij proberen door die techniek ook net een stapje verder te denken. Steeds meer bezig zijn dat onze bodem ons wel verder moet brengen. Een machine kan veel, alleen de bodem kan alleen maar telen. Die kan ons wat leveren. Dus we moeten goed zijn voor die bodem. Dat betekent met groenmest te stelen. Dat betekent met compost en vaste mestsoorten. Allemaal zulke soort facetten. Betekent ook dat je met de machines op het juiste moment moet rijden. Met de juiste bodemdruk en al die facetten. Als die bodem maar lekker en gezond in zijn vel zit, heb je een hoge productie van gezonde gewassen. Hetzelfde bij je eigen ook. Als je lekker in je vel zit, dan kan je van alles aan. Nou, je ziet hier een voorbeeld van een rupstrekker waar we natuurlijk gewoon het gewicht per vierkante centimeter enorm laag is. We doen hier 1 spoor zetten op 6 meter. Deze strooier rijdt puur door de spuitpaden, vastgestelde rijpaden waar de spuit doorheen rijdt en waar de trekker doorheen rijdt en die we 57 meter breed strooien. We hebben dan een jaar geleden nieuwe kiepwagens besteld met drukwisselsystemen waarbij we in het land op 0,7, 0,8 bar gaan rijden in plaats van 1,5. Dat zijn nou echt allemaal factoren waar we constant op sturen om het toch goed voor die bodem te zijn. Wat wordt het op dit moment allemaal verschrikkelijk duur. Brandstof is immens gestegen, onderdelen gaan heel hard omhoog. Aankoop van machines die tientallen procent omhoog gaan. Waar ik dan wel eens bij denk van hoe gaat dat verdienmodel nou fungeren in ons akkerbouwvak? Gaan die producten zoveel duurder worden? Moet je uiteindelijk zeg ik altijd een teelt in 3 hoofdstukken of eigenlijk in 5 hoofdstukken knippen. Dat is 1, de machines. Nou, de machines die er staan, dat valt nog wel mee. Dan pak ik de brandstofcomponent. Op ons bedrijf hebben we rond afhankelijk van het beregenen tussen de 250 en de 300.000 liter gasolie wordt er verstookt. Nou, betekent dat van 40 cent meer, reken maar uit. Als we kijken naar de arbeid, de inflatie, zal de lonen stijgen om gewoon ons personeel ook gemotiveerd te houden om in de juiste setting te kunnen werken. Kijken we naar de meststoffen, er is best veel op voorhand gekocht, maar als die prijzen zo hoog blijven, dan betekent dat de meststoffen natuurlijk een verdubbeling of nog meer zelfs. Stikstof vorig jaar 32, 33 cent, 34 cent misschien. En nu geloof ik €1. Dat is haast een factor 3. Hè. Veel vraag naar organische mest, wat ook terecht is. Dat is goed voor onze grond. Dat betekent dat daar ook schaarste in komt, de prijzen ook omhoog gaan. Gewasbeschermingsmiddelen een procentje of 10 duurder. Zaaizaad een procentje of 5 tot 10 duurder. Ja, alles, het gaat gewoon heel erg hard. En onderaan de streep is dat allemaal niet erg. Ik zeg het een beetje lachwekkend, de tarwe is zo duur. Van €200 gaat hij misschien wel naar €400 per ton. Maar met tarwe verdienen wij geen geld. Dat is echt een probleem. Dus de aardappels en de uien en de spruiten en wortelen en noem maar op, die moeten ook mee. En gaan die mee in deze tijd? Nou, dat wordt gewoon echt nu nog lastig in te schatten. Iedereen zegt van wel, maar er is wel eens een kreet geweest, bloemen bij de finish. Op onze mensen bezuinigen we niet. Machines zeggen op dit moment wel, zijn we terughoudend. Omdat het allemaal zo raar duur wordt. Je koopt productieplekjes, prijs is nog niet bekend. Allemaal zulke soort dingen vind ik gewoon niet gezond. Als je iets over een jaar geleverd krijgt en je kan niet weten wat de prijs is, dan moet je gewoon niet kopen. In 2013 hebben we deze productiefaciliteit gebouwd met 5000 ton kistenbewaring en een sorteerhal met de machines. Daar zijn we begonnen. Inpakken is gewoon altijd een beetje de wens geweest om nog kritischer naar je eigen te kijken van is iets wel goed of is iets niet goed. Het is ook een stukje vulling voor de mensen in de juiste tijden om ook het stukje productverantwoordelijkheid nog meer en meer door te laten voeren. We zijn dicht bij de Rotterdamse haven op West-Afrika. Sinds 2009 zijn we ook begonnen daar om te telen en onze eigen verkoop. En dat is ook een beetje
ja, zo gaan lopen, korte lijnen. En daarentegen is het ook gewoon duurzaam om gewoon bij je opslag je product in het zakje te doen. Netto product vervoeren, al die facetten bij elkaar. Nee, ja, wij zijn niet de inpakker van 50.000 ton per jaar die uit alle windstreken producten halen. Wij doen ons eigen product en dat is het. En daar hebben we een goed gevoel bij. We zijn hier geboren en getogen hier in Dirksland. En vanuit de middelbare landbouwschool, daarna nog een beetje wat andere opleidingen gevolgd, zijn we gewoon toch in dit vak terechtgekomen. Eigenlijk door een ongeluk in 2000 ook in de handel van compost en bodemverbeteraars gekomen, omdat toen eigenlijk dat steeds meer kwam opspelen. Gelukkig goede mensen om ons heen die aan die kar trekken. We kunnen er ook iedere keer van genieten en het mooie is van de mens wel dat iedere keer ja, mensen blijven me verbazen. Ik werk ook graag met mensen samen. Dat zit ook een beetje in ons, dat moet ook in je zitten. De een heeft dat meer dan de ander. En ja, het mooie van het boerenvak blijft natuurlijk altijd wel gewoon, ieder jaar is weer een jaar op zich. Daar ben ik ook mee opgegroeid. Soms zit het tegen, soms zit het mee. En dat zijn wel de basisbegrippen voor ondernemerschap. Hey, bij ons zit ook wel eens tegen, zit ook wel eens mee. En dat zijn dingen die toch wel heel leuk zijn. Het is droger aan de koude kant, hè? Dus, we hebben natuurlijk wel een mooi super voorjaar om te plannen. Je kan dag voor dag alle werkzaamheden uitvoeren. We zijn nu al wel weer met het tweede rondje beregenen voor de tulpen. En de zaaien hebben we al 2 keer moeten beregenen voor bovenkomst. Dus het heeft allemaal wel weer wat zijn uitdagingen, maar we zijn redelijk tevreden.